De laatste thuiswedstrijd van Venray was alweer op 18 februari 4-0 tegen Wilhelmina. Het mag nu op Paaszondag aantreden tegen De Valk. Beide teams zijn in een degradatiestrijd verwikkeld en kunnen de punten hard gebruiken. Stefan Seibers stuurt Dirk van Enkelvoort, Rick Egermeers, Stef van Dijk, Robert Willemsen en Jesse Peters in de achterhoede om de doelpunten tegen te houden. Op het middenveld Danny Pelzer, Stijn Brinkman, Jarno Peters, aanvoerder Joy Koenen. En voor de doelpunten moeten zorgen Dimitrios Kourtsidis en Bram Bievermans. De Valktrainer Ruud van der Rijt heeft Kevin Miguel, Luc Jansen, Mike Bruyne, Bas Schulpers, Tim Bombeek, Michiel van Betselaar, Brian Vermeer, Luc Broers, Lucas Treppel, Teester Tufan en Sherry Kindo Kamara het veld ingestuurd. De beginfase is duidelijk voor Venray. Kourtsidis komt door, de doelman gaat uit zijn doel en de spits ligt af op Bievermans. Helaas kan deze niet direct uithalen. Uit de hoekschop weten vervolgens Peters, Kourtsidis en Van Dijk niet te scoren. Dan is het Bievermans die Kourtsidis wegstuurt naar de 16. Mike Bruyne van de Valk met een mispeer. Vervolgens lijkt het op een hensbal van Bas Schulpers. Kourtsidis werkt de bal in het netje. De stand is 1-0. Rick Egermeers pikt op. Bram Bievermans met het balbezit en die ziet dat Pelzer zich vrijloopt. Danny Pelzer loopt de 16 in en richting penaltystip ziet hij Joy Koenen inkomen lopen. Binnen een kwartier brengt de aanvoerder Venray op een prettige 2-0 voorsprong. Een vrije trap voor De Valk. Koenen werkt weg en het is Bievermans op snelheid. Tim Bombeek trekt vervolgens aan de rem. Een duidelijke gele kaart gegeven door arbiter Trick. Het publiek denkt overigens aan een andere kleur. We zijn eigenlijk slechts 20 minuten onderweg met De Valk in de aanval. Brian Vermeer speelt Tufan in en die speelt in de loop Vermeer weer aan. Hij plaatst de bal geplaatst achter Dirk van Enkelvoort in het doel en De Valk is terug in de wedstrijd. Brian Vermeer opent op rechts. Lucas Treppel met de lange voorzet. Teester Tufan raakt de bal eigenlijk niet goed. Volledig vrijgelaten binnen in de 16 is het Tim Bombeek die de bal binnenknalt en zo staan beide ploegen weer op gelijke hoogte. Stand is geworden 2-2, doelpunten maken met nummer 10, Tim Bombeek. Een hoekschop voor SV Venray. Deze valt voor de voeten van Stef van Dijk. De verdediger bedenkt zich geen moment en enkele minuten voor rust brengt hij Venray op een vernieuwde voorsprong. Koenen en Jarno Peters combineren en de bal komt bij Stijn Brinkman. Deze dreigt en haalt vervolgens uit. De bal knalt echter vol op het hoofd van medespeler Kourtsidis.
De spits kan de wedstrijd gelukkig voor Venray wel vervolgen. Inworp aan de zijde van de Venrayse dugout voor de Valk. Venray trapt de bal vervolgens weg, maar de Valk kan even goed oppikken en verlegt het spel naar de linkerzijde. Rick Egermeers mist de bal en het invallen van de Eide ziet dat deze toeval in komt lopen. De spits trekt vrij gemakkelijk de Valk wederom naast Venray. 3-3 is de nieuwe tussenstand na een klein uur spelen. Stand is voor 3-3, doelpunten maken met nummer 7, Tessel Toeval. Vivemans heeft de bal goed aan de voet. Hij haalt vervolgens uit en via doelman Miguel en de overkant van de lat geen treffer voor de jonge aanvaller. Een voorzet van Jesse Peters komt bij zijn broer Jarno en die verplaatst hem naar Vivemans. Vivemans zijn inzet wordt wederom gekeerd door doelman Kevin Miguel van de Valk. Wederom een Venrayse combinatie tussen Brinkman en Vivemans. Tussen 3 Valkenaren verplaatst hij de bal op rechts naar spitse collega Toertsidis. Ditmaal moet doelman Miguel wel zijn meerdere kennen in de uithaal van de Griek en Venray staat nu op een 4-3 voorsprong. Ditmaal een combinatie tussen Brinkman en Toertsidis. De spits is op zoek naar zijn derde treffer van de middag, maar de doelman staat dit niet toe. De Valk geeft zich nog niet gewonnen. Een inzet van de bezoekers wordt gekeerd door doelman Van Enkelvoort. Wat volgt is een hoekschop. Deze wordt genomen door Brian Vermeer. De afgeslagen bal komt weer bij hem terecht. Hij neemt de bal ineens en hij vliegt op een schitterende wijze in de verre hoek in het doel. Zo staat het 5 minuten voor het einde weer gelijk en is de stand 4-4. Beide ploegen krijgen eigenlijk niet meer een kans op een winnende treffer. De koers komt hier volledig vrij in de handen van doelman Van Enkelvoort. En een voorzet van Toertsidis belandt bij Peters, maar die staat buitenspel. Zo eindigt deze spectaculaire wedstrijd in 4-4. Beide elftallen schieten er eigenlijk niets mee op. Maar publiek is de grote winnaar op deze paaszondag.